de studio is hier vol, het is gezellig, want alle maanden binnen de voorronde winnen, of binnen in de voorronde de winnaars van de Kunstbende Friesland 2026 bekendmaken. De voorronde vond plak in het atrium in Snits. Jong Rijn van Tretjen en mijn jongetje hier strijden in de categorie dans, DJ, expo, muziek, taal en theater om de begeerde Kunstbende Award. De winnaars van het eerste prijs van de verschillende categorieën gingen terug naar de finale tijdens het Kunstbende Young Creators Festival op 27 juni in de Melkweg in Amsterdam. En in de categorie muziek wie de eerste prijs van de band Kelgo uit Dokkum. En ze ben hier bij u in de studio. Jongens, van harte welkom. En ja, gefeliciteerd met je eerste prijs. Bedankt. Dank u wel. Misschien hebben we even een rondje, meidje. Want we zijn van de radio, maar we hebben ook een stream alleen erin. Dus mensen die kennen natuurlijk woestje. Nou, ik begin hier even links bij. Waar ben je en misschien even vertellen wat je in de band doet? Ik ben Hendrik en ik speel keyboard in de band. En samen met Silas daar. Daarmee speel ik vooral een beetje de Veskus, maar Veske mij bij Woenha, daar had Silas vooral een werk. Oké, nou, ik geef even terug. Ik ben Noe, ik ben 13 jaar en ik zing en ik speel meerdere instrumenten, ook in de band zelf. Ik doe bijvoorbeeld ook het klokkenspel. En dat is wat ik voornamelijk doe. Oké, en Do? Ja, ik ben Destan. Ik speel basgitaar in de band. Ik heb verder niet zoveel te vertellen eigenlijk. Oké, nee, maar dat is mooi genoeg. En ik ben Silas, ik ben 17 jaar. Ik zing en ik schrijf liedjes. En ik ben de drummer van deze band. Oké, nou hartstikke leuk dan dat je me dat even vertellen wilde. Want ja, hoe wil je hem optreden in Snis? Nou, Silas, ik begin maar even naar die kant, dan komen we straks direct bij de links. Hoe wil je dat? Nou, het was geweldig met onze huidige line-up. Nu missen we onze gitarist Vicret. Maar dit was onze eerste show ooit met de huidige line-up. En dat ook nog eens in zo'n mooie zaal daar in Sneek. Dat was heel indrukwekkend en heel groots. Ja, wie er protte beenskrek in de zaal of net? Ja, best wel. De zaal was redelijk vol. Dus, Oké. En ik ging gewoon het richtje even. Hoeveel reden er mij in de categorie van muziek? Weet je hem dus in Sierden? Volgens mij een stuk of 6. Oké. Zij ben zit maar. Ja, ik ga wel graag even in de microfoon. Want je moet even de microfoon delen. En dan was dan meestal dat heel slecht. Nou, ik ga maar even delen. Hoe lang besteed je als band? Want ik begreep al, je verschiet je echt nog in andere bandjes. Maar hoe lang besteed je in deze formatie? Volgens mij sinds eind november. En we hebben ons eerste optreden gehad in december. En dat is nog maar heel kwart lien. Ja. En dan toch al deelnemen aan de kunstbende. Ja, dat was sowieso al iets wat we wouden doen. En we hadden gewoon een deadline voor wanneer wij ons liedje af zouden moeten hebben. Ja. En daar hebben we gewoon heel hard aan gewerkt, zodat het voor de tijd af zou zijn. Okay. En dat is gelukt. Ja, dat is zeker gelukt. Want hoe ken je me nou al jaren? Misschien, want mensen die weten dat natuurlijk. Misschien even vertellen. Want... Ja, nee. Dan deze kleine, dat is al je familie. Dus die kennen elkaar natuurlijk al. Jij bent broers en zussen? Ja, dit als de broer, liefste de broer, liefste zusje is dat. Ja, oké. En ik had de oudste daar ontmoet. Volgens mij heb je dat via op online ergens. Toen gameden we samen vroeger en zo. Okay. En toen kwam hij erachter dat ik op de keyboard speelde. En toen ben ik uiteindelijk bij hem in de band stapt. Oké. En zakken we kwam er een beetje. Maar dan zei je dus al de meeste in. Ik ben normaal bij zijn fietsen. Fikerit, meest volgens mij heet die. Is dat net? Hoe kwam die? Ziet hij in de muziek of via Squala? Hij ziet... we hebben Silas in de klas. Okay. Silas die had hem uiteindelijk verkregen. En die er dan bij kwamen. Hij is een heel goede gitarist. Ze hebben heel blij mee. Hey, nou kom je had de naam Kelgo. En ik moest er eerst een beetje aan wennen even. Maar hoe kom je bij die naam? Waar komt het bij? Waar kan daar een antwoord op jou? Silas? Ja, het is betocht. Ik heb hem bedacht. Okay. Het is, onze band toen we net begonnen heette heel lang Dakota. En dat komt omdat dat haar tweede naam is. Dat vonden we gewoon mooi. En 1 keer googlen en je kwam op een artiest met 5 miljoen maandelijkse luisteraars. Dus dat werd hem niet. En zo zijn we door heel veel namen gegaan en alles bestond al. En op een gegeven moment ben ik gewoon op schattige dieren gaan zoeken.
Ja, want ik had even opgezet. Het kind dus een aapje geweest. Ik denk, nou, hoe leidt die relatie naar je bent daar dan? Want waarvan je met dat aapje dan? Nou ja, niemand van ons is het aapje. Het is gewoon... Het is een heel leuk beest om naar te kijken. Ja. En zo zijn wij een hele leuke band om naar te kijken. Ja. En daar stopt het ook wel. Ja, oké. Ja. Nou, je vertelde al, kreeg je binnen in november begonnen. Dus je hebt daar, denk ik, nog net echt vaker optreden in deze formatie, of wel? Ja, klopt. Mhm. Gitarist is er ook nieuw bijgekomen. Ja. Die zat vanaf het begin, toen de band net ontstond, zat hij er nog niet in. Oké. Dus die is er later bijgekomen. Ja, oké. Dus je bent dus nog maar heel kwart bezig. Nou al optreden in Snitsversel. Waarvan je hem kan, misschien even het beste omschrijven, wat voor soort muziek had je meidje? Ja, nou, normaal meidje, ik ken Silas meidje wat huddere muziek. Maar van deze band een meidje iets minder. Ja, want je hebt zit nou in een waterband, maar Ja. En dus we doen wat rustiger muziek. En we hagen vaak, dan begint het met een stukje piano. En dan scrollen je omheen. En het is wat meer mooier dan hudder, zeg maar. Want je hebt hier mij wat video's gestuurd. Daarin zei ik in optreden dat je muziek maakt van, en mag ik het even zien, Andy Schauf. Nou, dat heb ik even opzocht. Singer, songwriter, ik weet het een Amerikaan volgens mij. En die had wat, nou ja, het wordt kenmerk als vertellende muziek, maar ik word melancholisch. En nou, we zullen straks even een stukje van hem jaren. Het liedje daar wel wat opviel, of net? Of klinkt dat? Ja, het sluit wel goed. Het sluit wel goed om op de muziek, want wij dat natuurlijk gebruikt als inspeelnummer. Ja. En merk ik dat het wel heel goed werkt. Dat is heel fijn. Ja, maar is dat de muziek die Caligo heel nauw speelt in dat jaar of zo, moet ik dat zien? Of hij maakt nog orennummers? Nou, we hadden dat nooit aan maar één nummer. Oké. En dat is weer aan de nummer. Dat is weer met die het winnende nummer. En daar hebben we wel op dit mij natuurlijk. Ja. Het is, maar ja, ik denk wel een beetje Andy Schauf, maar dan wel iets meer als Andy Schauf. Ik denk dat Silas het misschien wat beter kan omschrijven. Ja, nou, als ik het een genre zou moeten geven, dan zou ik onszelf omschrijven als alternatieve indie folk. Pianogericht, klein, met het idee dat wij wel wat technischere elementen kunnen toevoegen. Dus waardoor het nog wel interessant wordt om naar te luisteren en niet saai. Nee, want op een bepaalde manier is het nog wel wat ingetogen, vond ik eigenlijk. Dat is inderdaad de bedoeling, het kwetsbare opzoeken. En nou ja, daarbij je de luisteraar meenemen in het nummer. Ja, maar van dat nummer, wat zei de jury daarvan toen je hem dat spelen in SNES? Wat weer de reactie van de jury op doen? Die had daar wel mijn naam, dus mij won, dus ze hadden vast nog wel wat over verteld. Nou, er werd niet heel erg veel gezegd over ons nummer. We wel weten dat elk lid groot fan was. En bij de aankondiging van de winnaar werd gezegd: deze band, het klopt helemaal. En Galago. En toen hadden we gewonnen. Oké, dat dus, weer dan. Oké. Ja. Want nou, hier kijkt even naar Andy Schauf. Is dat dan een beetje een voorbeeld in de muziek of net? Of hij maakt een andere voorbeelden? Wat hij zegt van ja, nou. Ja, dat lijkt er natuurlijk wel op. Het is een beetje ingetogen, zachter. En wat u net ook al zei, dat verhaal vertellende. Ja. Dat gebeurt ook in dit liedje. Ja. Maar ja, dat is wel. Wij, zoals Silas, mijn broer, net ook al zei. Van het gaat gewoon. Andy Schauf, dat is wat rustiger. Maar wij willen graag nog wat technische elementen erin stoppen. Ja, en dan moet het genre wat verbreed worden of blijf hem echt hierbij dan, is het idee? Het kan, maar dat moeten we zien als we gaan schrijven. Ja. Nou, je hebt dat tijd nog net. Heb je nou dingen staan op in je agenda voor de komende tijd? Want ja, er komen allerlei activiteiten weer aan in deze tijd van die natuurlijk straks. Nou ja, ik weet net aan mijn dokkum straks ik nog wat dwammutten, want ja, daar is ik nog te beleven de komende tijd volgens mij. Ja, klopt. Ja. Maar door werk nog wat of net? Hè? Nou, ik weet dat ze met de Admiraliteitsdagen heeft ik altijd volgens mij zo'n moment dat jonge opkomende bands een mogelijkheid hebben aan te spelen, maar hem nog iets in de agenda staan? Misschien nou door het kunstbende te winnen hebben wij een plekje gewonnen op het Shake Festival. Dat is in 16 mei. Dat 16 mei op het Shake Festival. Ja. Dat is in Drenthe, dacht ik. Ik niet zeker. Ja, dus maar daar mogen we spelen. En binnenkort op 25 april mogen wij ook spelen in Dokkum. Met de Keningsweekend of zo. Ja, de Keningsdij. En volgens mij hebben we
binnenkort ook met Opus 3 een bandavond. Hebben wij ook nog dus er zit nog liedjes, een dus, avond te komen. we hebben nog heel veel ruimte. Dan geven we nog een vraag aan die nou. Doos jongens nou in deze band. Dus spelen ze ook niet in een band? Of jongens in een band? Of Nee. Dit is bij voor die. Ja. Dan ben ik een beetje het jongste lid volgens mij. Ja, nee, hartstikke fijn. Maar du hebt wel ambities in die richting. Ja, ik heb wel samen met hem. Met hem? Heb ik ook nog een jaartje in een andere band gezeten. En die heette The Boogies. En daarmee hebben we ook veel optredens gedaan. Ja. Maar daar zijn we ook allebei vorig jaar uitgestapt. Oh. En we wouden ook allebei wel weer wat nieuws doen. Ja. Jongens, hartstikke leuk dat jullie op kom worden. Ik wens je een soort succes in Amsterdam. Wat zit er nog te komen? En we hopen op een van GPN. We gaan even wat muziek van hem krijgen. We luisteren er even naar. Bij wat fragmenten. Nou ja, we hebben weer, omdat er nog net een goede videoopname weer. Kunnen we dat misschien extra met hier wel een beetje jaren, maar we hebben proberen, dat staat te stijlen, het gratis dingen voor u van de techniek, om het zo goed mogelijk tot zijn rug te komen. Dus daar wil ik dan maar weer afsluiten. En dat top. Ja, top, bedankt.